Het toeristenseizoen rint daar gewoon op een eind. Echte cijfers binnen nog net, maar toch is nu al wel duidelijk dat het een goed seizoen was voor de toeristische sector. Meid het wie heel dreig, het ging langzaam, het wie heel kort. Dus het had wel vaak bij de meeste ondernemers een skoft worden voordat het echt lekker begon te draaien. Maar binnen eind augustus en waarom sjoggend, binnen de meeste ondernemers wel tevreden over het hele seizoen. Simmer had hun goed in. Ik de musea binnen maar de koude maaitijd en de wat wisselvallige simmer tevreden. U zit er naar boven binnen, liek wel vaker, de waterlanden. Er binnen echt dijn west dat het hartstikke vol ziet en geen verhier fiets meer te krijgen wie. Dus de pieken op de watereilanden die springen er eigenlijk elke jaar wel uit als het mooi waar is. Duidelijk is wel dat de vraag naar meer luxe en goede verzendings nog altijd toeneemt. Ze willen allemaal tegenwoordig 16 ampère stroom, een vaste wateraansluiting, een heel graag. En gewoon ruime douches met alle voorzieningen erbij. Als het niet schoon is, word je gelijk op afgerekend. En dat is gewoon zo. Toeristen boeken haar een vakantie hield iets letter, vooral op een camping. Als het waar mooi wordt, dan pas gaan ze boeken. Soms boeken ze een kwart en als het mooi waar is, dan boeken ze bi. En als het dan regent, dan gaan ze naar huis. Dus het last minute is wel echt iets wat steeds meer naar voren komt. En het lijkt erop dat toeristen uit heel meer landen, Friesland, weer te vinden. Het is weer van ondernemers dat er wat meer Engelsen komen. Dat de Belgen wat vaker komen. En soms zie ik echt wel meestal uit Zwitserland en uit Italië. Maar dan moeten we echt even zien van hoe liep het dat nou echt als het hier Aron is. Want het binnen dan galoen die her en der is opvangen, maar die binnen net in statistieken omzet.